Ja, lachen en tranen, het leven af en toe. Soms vreugde en verdriet heel dicht bij elkaar. Ja, onbenulligheid zoals net bijvoorbeeld. Maar ook ja, diep verdriet. Soms ligt het echt op één dag, maak je gewoon mee. Alle uitersten. Het volgende liedje gaat over Janneke. Janneke leed aan ALS. Voor die mensen die dat niet weten, ALS is een nare, slopende, neurologische, als ik het goed zeg, neurologische ziekte. Ja, de hersenen die sturen de spieren niet goed meer aan en uiteindelijk vallen alle spierfuncties uit. Tot je uiteindelijk een hele nare dood stikt. En, haar zoon belde mij op een zondag. Met de vraag of ik een opname had van The River, mijn uitvoering van The River. Want ze was zo, zijn moeder was zo enorm geraakt door die auditie die ik deed bij The Voice of Holland. En zodoende dat ze mij benaderde. Ik zeg maar, die opname heb ik niet. Ik zeg maar, toevallig zou ik donderdag zou kunnen komen en dan speel ik hem live voor jullie. Of voor je moeder. En ze zegt, nou, het is mooi dat je het aanbiedt, maar... mijn moeder heeft besloten om donderdag uit het leven te gaan, euthanasie. Ze is nu nog in staat om haar eigen drankje in te nemen. Het is verschrikkelijk, maar goed, zo is het gegaan. Ze wil het gewoon nog zelf doen, dus ze heeft besloten donderdag te gaan. Maar ik overleg. Zij belde later terug en zei, nou, ik heb overleg met mijn moeder. En ze zei van, dan ga ik een dag later. Dus uiteindelijk ben ik daar op donderdag naartoe gegaan. En Angela Groothuis had ondertussen gezegd, mijn coach tijdens de Voice of Holland, van je gaat niet alleen, ik ga met je mee. Ze had de hele agenda opengegooid, zijn we er samen naartoe gegaan, miniconcert gespeeld, uiteindelijk The River gespeeld. Het kwam heel goed uit, want Janneke was ook enorm een fan van Angela. Ja, dus twee vliegen in één klap, zeg maar. En daar naartoe gegaan. Ondertussen had ik nog een liedje geschreven. Try Not To Cry, en het lied gaat eigenlijk over die laatste paar seconden die je met elkaar nog hebt. Hoe moeilijk het ook is, maar laten we proberen dat het ook zo goed en zo kwaad kan nog wat van te maken. Dus daarom is het volgende liedje voor Janneke. Phone call last Sunday afternoon. Your son Sebastian on the line who told me about you. That your river is slowly streaming to an end. To the eternal sea where oceans never end. I will try not to cry, try not to cry.
want